ook dag nog maar met die graden, nee. Een micro, ik zou ook zitten niet op. Ik heb ook een deel op. Het zat in het dek. Het gaat maar zo'n veel. Is er nog iets in? Ja, nee, toch niet. Bent u niet zo op koets? Dat is op koets. Nou, zo misschien ook zo'n schouder. Nee, wacht wel. Regardez, hein. Isso. ده قرفيو. ده قرفيو وده لوكسس. إسلام كي صغمز دوين الزاغ. قيمة قيمة ساعة وتغني يا غنيت